Als het met een kapotte auto langs de sneldijk stiert, dan renst in Noord-Nederland meer gevaar als in de Rijnstaat, docht uit onderzoek blikken. De diekinspecteurs van Rijkswaterstaat die na een ongeluk de dik afzetten, hebben in het noorden namelijk volle langere onritieren. Hoe die gaat het, want we hebben gewoon een kwarte lijn met de provincie. Telefoon wisselen wel uit, dus dan kunnen we ze heel makkelijk bellen. Alleen jongens en 's nachts is het wel een probleem. Want als er een van de provincie onder in Friesland woont, die had wel 3 kwartier nodig om bij u te komen, om u te beveiligen. Want volgens de cijfers maakt dat ongeveer 2 keer zo lang draaien. Want je maakt het dan, zolang hun net de plak binnen, eerst zelf beveiligen? Of hoe werkt dat? Wij beveiligen ze ook wel eens zelf. Het is soms even lastig. Als we 3 kwartier wachten op die meesken, of een uur, dan beginnen wij zelf wel te beveiligen. Liever net. Zij hadden de middelen er echt voor. We zijn er wel gecertificeerd voor. We mij het gewoon dat doen. Alleen wij willen die mensen zo ook weer in veiligheid brengen. Want je zei het al, waar ze wen je, want het is hier op oproepbasis en in de Randstad riet er altijd in roen. Ja, zullen we dat hier direct maken volgens jou? Of? Ja, dat is wel heel lastig. Want zo heb ik wel perioden dat er heel weinig opdrachten binnen. Maar je hebt wel eens perioden dat het druk is. En het komt gewoon wekelijks of dagelijks komt het wel voor. Maar ik ben net een hele soort. En in de Rijnstaat gebeurt gewoon volle meer. Ja, want wat is volgens jou de oplossing dan? Ja, dat is heel lastig. Zo, je kan net in een rondjesriedel letten. Alleen dan staan de meesten wel wat langer te wachten. Het is wel voor uw veiligheid, voor uzelf als burgers zijnde. Maar ook voor de meesten die aan de kant voor de dik staan te wachten. Ja, want hij je zelf ook wel eens gevaarlijke situaties meemaken dat je zegt van, nou shit, nou even op met die auto's. Ja, zeker. Wij staan er dan eerst wel bij te beveiligen. En dan maar weer een extra auto hebben. Alleen wij zitten in het oranje, ben we gekleed. We hebben gele taaklouds, we hebben flitslampen op. En meestal rem je net ze horen gas. Dus wij komen regelmatig in gevaarlijke situaties dat we wel eens voortspringen moeten. En dat is gewoon, wij leven maar 1 keer en dat is heel lastig.